Ja, ik zal zeker mijn stem uitbrengen, ja. Ja, wel of niet, dat tot gisteren toe wel. Ja, geen stem. Ja. Maar, nou ja, vandaag denk ik niet, maar ja. Ja, ik vind stemmen in zijn rug wat hard. En dan moet ik een broek van meidje. Nee, ik zou niet weten op wie. En ik heb me er niet in verdiept. Altijd. Ja, dat is een verwarmde jocht en een stemjek. Maar ik heb me er nog net in verdiept. En ik ben krijg waarom van een wintersport. Dus ik moet er nog met me even inleiden als een familie. Nou, voor de provinciale... nou, help me even. Steden. Steden. Ja. Zijn het jou wat, provinciale steden? Ach ja, toch wel. Ik geloof goed dat goed is dat ze er binnen. Ja, wat ze bereiken, ja, daar moet je blij naar wezen. Kent toch net alles wat we willen? Waar stemmen we morgen eens voor? Ja, dit is weer even voor, hoe zegt men dat, voor de provincie... Provinciale Staten ook. En de Eerste Kamer. Daar afgeleid van we stemmen voor de Provinciale Staten. De provincie die maaien wij wel voort. Dat kan mij niks schelen. Dat is uiteindelijk vind ik een grotere belasting dan dat het oplevert. Ik stem, denk ik, PVV. Ja? Ja. Waarom? Omdat dan in ieder geval deze regering teruggaan kan. Je doet gewoon je democratische plicht, dat is zo mooi, hè? Dus we stemmen gewoon. Weet je al waarop? Ja, weer? Moet ik zeggen? Nee. Ik weet wel wat ik net stem. Als jullie wil, dus die maken ze gauw mogelijk weg van allen. Dus, maar wat het eigen dorp, wat een prot voor het eigen dorp doet, daar kies ik voor. Dus net stemmen, dus ik... Nee? Ik niet. Nee, ik ben bang voor niet. Nou, waarom net? Ik vind het allemaal een bende, die politiek. Dus ik heb zoiets van, waar moet ik op stemmen? Ik heb geen idee waar ik op moet stemmen. Duidelijk. Ik heb er geen vertrouwen in. Duidelijk. Goed zo. Dank. Jo.